Hey guys, let niet op de achtergrond muziek ding. Ik heb vandaag, zojuist net, deze dingen gekregen van de Albert Heijn. En ik ga met jullie het unboxen. Ik wist eerst niet wat het was, dus ik heb het eigenlijk al opengemaakt. Maar het zijn allemaal, je kan je een eigen winkeltje knutselen. En dit is een Dolf Deeply Nursery ding. En met jullie ga ik aan het einde van de vlog ook openmaken. Ik heb ook koekjes. Dus die ga ik eerst even openmaken. Ja. Mijn koekje is even weg. Oké. Even een koekje eten. Let's begin. Pepper. 1, 2. En ik ga ze even tellen. Ik heb er nu 7. Dus ik ga ze openmaken. Laten we met de onderste beginnen. Oké. Afscheuren. Oh. Wat is dit? Optimaal drinkyoghurt framboos. Ja. Het einde van de video ga ik in de kamer zetten. Ja, ik eet even mijn eigen vinger ook mee. Dan ga ik het bovenste doen. Er staat ook gewoon hier surf. Dus doe dit. Oh, deze was veel beter. Het is pannenkoeken. Fantastisch. Zijn pannenkoeken? Beslag dan. Kan je zelf maken. Wauw. Echt heel mooi. Even het vel. Leg ik even hier. Ja. Nu ga ik er eentje in de middelste nemen. Ja. Leg hier. Dus ga voor. Ga voor deze. Niet voor die, maar voor deze. Ja. Ik ga hem eens van mijn koekje. Jee. Oké. Dan gaan we niet aan die kant, maar aan deze kant. Oké, jullie mogen eerst kijken wat dit is. En, wat is het? Het is een dubbele. Volgens mij weet ik het al. Het is het chocomel. Damn, dit is geel. Oh, dit is ook bruin. Dit is ook. Oké. Dit is geel. Lekker, chocomel. Oh, je kan ook echt een dopper bij maken. Het is allemaal mini. Kijk, ik vind het echt fancy. Sorry, ik hoorde een brommer. Ik hoor hem nog steeds, echt vervelend. Nu gaan we gewoon voor deze. Het geeft mij een... Ja. Kan ik het al zien? Nee. Jee. Vraag niet waarom ik de hele tijd jee zeg. En ik dit doe. Jee. Oh. Misschien moet ik dat gewoon niet meer doen. Nee. Schuld de laatste naam. Nu mag weer. Kijk, ik denk dat het melk is. Vraag niet waarom. Is het een dubbel? Dit is gewoon geen melk. Ja, ik heb hem op zijn kop. Zo. Het is sprank. Oh, het zijn appels. Ja. Laten we voor deze gaan. Deze lag al op mij te wachten.
Dit ook. Nu is het weer goed. Oké. Dit keer ga ik eerst kijken. Oh. Wat is dit? Volgens mij is dit een broodijzer. Hoe heet dat? Een broodrooster. Wordt even. Dus deze. Ja, ik pak gewoon. En zo meteen ga ik deze pakken. Want deze ga ik als laatst. Want dit ziet er heel raar uit. Dus dan doen we zo meteen die. Kijk, deze heeft een ronde vorm. Mijn familie. Een aardappel. Ik kijk een beetje vies. Want ja, geen idee. Deze flap onder. Deze flap onder. Ja. En zo moet het eruit zien. Het lijkt niet eens op een zak aardappel. Het heet aardappel. Kruimig, koken, marathon. Ja, vind ik ook. Laten we nu deze gekke oppervlakte. Ik zie iets meer. Ik zie... Geen idee. Ik ben een aardappel. Hier mogen kijken. Helaas ook. Het is... Oh ja, ik zie het wel. Wat is dit? Is dit kaas? Dit is kaas. Kaas. Kaza. Hier, blok kaas. Het heet Jong Belegen. Oh. Er staat gewoon niet op wat de prijs is, wat het bedrag is, wat de inhoud is, tenminste houdbaar tot. Dat staat er gewoon niet. We zijn aangekomen bij de laatste winkeltje. Ik ben heel benieuwd wat het is. Echt. Het zijn van die gekke ribbeltjes hier. En jullie mogen ook als eerste kijken. Wat is het? Het is brood. Wauw. Brood. Oh, een klein brood met zaadje. Waarom konden ze niet wit brood geven? We zijn nu aangekomen om het in elkaar te zetten. En we beginnen met deze. Ik heb geen idee wat dit ook weer is. Dit is ook gewoon de eerste die ik open heb gemaakt. Dove Cameron. Oh, sorry. Het is deo. Ja. Laten we het eruit poepen. Ja, dit gaat nog even duren. Ik heb het eerste dingetje los. Ja, dit krijg ik toch echt nooit eruit. Oké. Jee. Waarom zit dat Harry Potter nu in mijn hoofd? Comment iets wat met Harry Potter te maken heeft, als jij ook Harry Potter leuk vindt. Ik vind Harry Potter wel leuk. Niet het allerleukste, maar ik love it, weet je. Oh, ik heb het eruit. Ja. Er is niet eens een gebruiksaanwijzing. Zeker de cijfertjes. Oké, 1. Geflipt. Ik denk dat je alles gewoon zo moet doen. 4, 5, 3, 6, 7. Ja. Natuurlijk. 6, 7. Zo, het is nogal in. En nu zeg ik het zelf ook. Dat ik in ben. Ik heb geen idee eigenlijk hoe het moet. Maar ik doe het goed. Heb je lijm voor nodig? Ik hoop het eigenlijk gewoon niet. Hey, 7. En waar is de 6? Waar is mijn 6-7'tje? Het is wel een 5 en een 4 en een 10 en een 1 en een 11 en een 3 en een 2. En een... Ja.
Selling intel to a foreign power. No points for guessing which one. Your daughter's got caught up in the middle of Vast moet dit zo. Of zo. Of ik heb hem op zijn kop. Ik heb maar even voor de zekerheid lijm gepakt. Want ik denk ook dat je moet lijmen. Dit is de enigste beste lijm die wij hebben. Ja. Zet ik even naast neer. Goed, zo. Ik kom nu achter dat dit shampoo is en geen deo. Even zien. Zo. Zo. Waarom zit dat in mijn ogen? In an alternative reality, I would not recommend it. Oh, yeah. That's okay, Gladys. Actually, I just wanted to say while we're all here, I haven't received any RSVPs for tonight yet. Tonight? Yeah, the party. Laten we een andere doen. Hier kom ik later wel op terug. Ik begrijp je helemaal geen bal van. Nee. Laten we deze doen. Kijk, welke is het? Het is de tosti-ijzer. De broodrooster, weet ik hoe je dat noemt. Gelukkig was het geen belangrijk stuk. Oh! Dit is gewoon dit, ja. Ja. Kijken of dit me wel gaat lukken. Dus als het me allemaal niet lukt. Mijn moeder zit daar, die kan dat. Die houdt van priegelwerkjes. Maar niet heus. Kijk, ik heb hem zeg maar geschort en dat is slecht. Ja. Maar gelukkig zie je dat niet. Ja. Oké. Hoe moet dit? Eerst ga ik alles even vouwen. Waarvan ik denk, dit moet gevouwd worden. Deze moeten eruit. Ja, ik zie wel dat jij eruit moet. Los. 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 Dank je. Kijk, ja. Ga ik weer verder vouwen. Zo. Zo. Moet dit niet gewoon zo? Nee, dat is gaar. Nou ja, ik heb geen idee. En toen was het stil. Oh, ik denk dat het weet. Goed. Er zit er gewoon literally een barcode aan. Ja, dat zie ik pas nu. Ik heb uitgevonden hoe dit moet. Oh, dus de tweetjes en de drietjes moeten allemaal bij elkaar. De ene moeten bij elkaar. En kijk, jullie zien toch wel hoe ik het bedoel. Dus nu ga ik even kijken naar die Dove shampoo. Oké, dus 5, 5, 4, 4. Oké. 4, 4. Dit moet de onderkant zijn. Nee, ja, hier kom ik echt later op terug. Ik begrijp er nog steeds niks van. Het is tijd voor lijm. Oké. Even een beetje naar beneden. Dit moet zo. Dit moet ik. De eerste. Oh, dat doet gewoon pijn, hè? Je doet mama pijn.
moet ook aan de andere kant. Ja, dit zit vast. De onderkant zit al vast, mensen. Nu de zijkanten. Ja, die ene gaat los. Die moet even opnieuw. Ja, ik lijm niet het karton, maar ik lijm mezelf. Dat klopt. Als je dat ziet. Volgens mij niet, maar ja. Dat is nou eenmaal wat Emma doet in haar leven. Zichzelf vastlijmen. Found this too. So what do you think? Some kind of meetup turns ugly? Laten we een beetje lijn hier op deze drieetje doen. Drieetje. Oh, wacht. Deze moet ik gewoon hier invouwen. Maar dan heeft hij ook een beetje lijm. Telling us what exactly? Je hebt helemaal geen lijm nodig. Er zitten allemaal van die gleufjes waar ze in moeten. Hoe dom kan je zijn? Ja. Salutations, colleagues. Wow. Sorry. So, I had a sneak peek at the showcasing. From its marking and impressions, it's most likely from Colt 45. Pull any prints? Sure did. Nothing from the local database. So I ran it through the US Naval records. Ik ben echt dom. This handsome fox. Petty Officer Frank Doherty. Wait, so our suspect is also US Navy? Well, he was in 1971. That was the last time anyone saw him alive. Come again. He jumped ship in Sydney while on R&R. Ja. Tracked him down to a pub in Cross. Doherty put two of them Liefst wil ik dit nu afknippen. Dus, ja. Ik heb hem even verder afgemaakt. Hij is af, mensen. Mijn mini broodrooster. Van Bluey. Ik ben er heel trots op. Laten we een nieuwe. Deze. Want die lag niet op de camera. Die zagen jullie niet. Dus daarom doen we hem. En omdat hij nu ook gebroken is. En de rest vallen ook. Ik heb ze. Deze zijn de volgende twee. Even opstapelen. Niet vallen. brood. Kaas. Zie, en dan doe je die en dan die. Ja, dus eerst deze. Ligt een beetje in mijn weg. Oké. Wat is dit ook alweer? Hey, pannenkoeken. Zo, die is ook los. Ik heb alleen een beetje gebroken. Maar wie boeit? Vouwen. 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 Ik weet niet eens of we überhaupt dit allemaal moeten vouwen. Maar we vouwen het toch. Dat is echt top. Toch? Toppie, toppie, toppa. Trippie, trippie, toppa. Trappa, trippie. Dat zit nu in mijn hoofd. Dat ik top zei. Ik ga mijn mond houden. Ik ga zetten. Soms vergeet ik gewoon nog dat ik aan het filmen ben. Mijn mini-telefoon. Ja. Mensen, ik heb hem, maar niet heus. Ja, ik heb gewoon al die dingen gewoon gedaan, maar ik krijg toch gewoon echt voor geen ene meter deze dingetjes. Nee. Ik krijg dat niet. Nee meer. Als je niet meegaat, dan kom ik het hem bijna. Ik heb er eentje, mensen. Nu nog die ander zonder dat deze losgaat. Dus ik ga deze zo doen. En dan.
Hij is losgelaten. Don't you smell the perfume? Telling me Frankie boy had to go to the city. You think that's her? He was 20. Right, a girl never pull him. I don't know. Deze maak ik ook later. Ja, dadelijk maak ik nog alles later. Oh ja, we hadden twee fillingen, dus die gingen we doen. Deze lag vooraan. Dit is chocomel. Dit ga ik wel filmen, hoe dit eruit gaat. Ja, ik heb die eerste paar niet gefilmd. Zie je hoe snel ik dat doe? Kijk eens, nu zit één kant echt weer. Is niet eens los. Je doet wel een stilte, dus excuseer mij dat het zo stil is. Ik bedoel meer, sorry, van dat het zo stil is. Maar ik heb natuurlijk deze klein ook, want er komt een dop bij. Ja, een dop. Come on. Alone Manson drove over decades in secrecy against all laws. Think about it. En ja, dat vind ik ook. Dat het echt moeilijk. Mij lijkt het ook moeilijk om een dop te maken. Op het plaatje ziet die dop er echt mega groot uit. Maar dit wordt een dop. Ja, dus nummer 1 wat er al uit is. Mist. Oh. Ik ben echt bang dat ik het breek. Maar misschien wordt dit gewoon zo klein en die top gewoon mega. Oh. Nee. Ik vind filmen en dat film ik niet. Gevouwen en er stond ook nog dat ik dit zo moest doen. Of moet ik het onder doen? Weet je, laten we het gewoon zo. Oh. Zo, weet je, het ziet echt sexy uit. Dat zo lullig is. Nee, dit hoeft ook niet te gaan. 1, 3, 1. Harmonization, weet ik voor je. Dat is een. Sorry ook dat ik iets, als ik zing, dat ik het fout zing of dat ik het vals zing. Ik vind namelijk gewoon dat ik goed kan zingen. Oh, dat is verkeerd. Kijk, je moet hem zo dubbel doen. En nog steeds maken we die als laatste. Nu begrijp ik het. Oké, want kijk, want dan zie je ook niks meer van die van die ene. Ja, ik ben echt niet grappig. Ik vind mezelf grappig. Ik vind mijzelf grappig. Zie je me niet grappig vinden? Dat boeit mij niks. Where Petty Officer Eddie Baker was found dead. How's that? Why do you think? Because you killed him. Not much gets past you, does it, Sergeant? So what happened then? Why'd you do it? Does it matter? It does to Eddie's mom, I bet. How about, because Eddie was about to expose you as a coward. You don't know me. Dit is echt moeilijk. I know you came to sit Ik kom zo terug. Mensen, ik heb het gedaan voor ieder vast. Dus waarschijnlijk moet ik hem weer even eruit halen. I needed cash and sold my chance. De moeilijkste dan ook wel. I got shot. Het is echt Left the gun and ran. kant zit. End of story. Doesn't explain this stuff. Weet je, 3 wie boeit. Tada, nu nog een dop. De dop. Nu begrijp ik het. Let op, kijk, dit is nummer 5. Dus die moet er ook bij zijn. Dus sorry. Ik maak je even kapot. En dan doen wij even dit. En houden we het ook zo. En dan stoppen we. Ook weer in. Tada. Nu de dop in elkaar zetten, soort van half.
You saw how he half. acted? You were going too gentle. Yeah, you went too hard. Hard is leaving other people to fight your battles. Maybe he thought they weren't his to fight. You never served. Don't expect you to understand. You know what? That's not true. In a month-long Sea Scout summer camp when I was 10. Alright, that doesn't count. Weet je, misschien doe ik het fout, maar ik hou het gewoon zo. En ik stop het in de gaatjes. If any of them made it out alive, Yet still, Dan doe ik nou gewoon niks meer. who's conflating? 5 en 5 en nog een 5 en nog 3005. Ik weet niet hoeveel 5 ik zie. Het zijn er veel. Ja. Beter kan ik het niet. Ja, het is nog best wel ook. En dan kan je zo. Oké, dat was dom. Dan krijg ik hem ook niet meer erin ook. Ja, deze niet. Ah, hij zit. Mwah, ik ben er trots op. Ja, die af zijn gegeven hier. Nou, dit is wel een zero sugar. Nu die andere. Het zijn de appels. Even eruit poppen. Wauw, vind ik ook. Zo eruit. Hihi, ja. Nu vouwen. Oh. Wacht. Oh. Even deze en dan. Oh. Dan deze en dan deze en dan doen we. Oh. Kijk, kijk hoe makkelijk dit wordt. Ik weet nu al dat dit heel makkelijk wordt. Deze vlog gaat echt 3000 miljard jaar lang duren. Dus sorry daarvoor. Maar blijf sowieso kijken, alsjeblieft. Dus vind ik ook dat jij 3000 miljard jaar oud bent. Ja. Oh. Zo, hier kan ik ook gewoon mini-appels in doen. Nam, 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 nam. Even hier mijn doosje dicht doen. Dit is mijn doosje appels. Hij is echt heel mooi. Look. Waarom lijkt dit op een pakje appelmoes? Hoe klaar? Ik heb al 3 klaar. En ja, die chocomel, die dop, die ziet er eigenlijk niet uit. Want ik begreep heel die dop niet. Er stonden geen cijfertjes. Oké, even kijken. Welke ga ik doen? Deze blijft kleven. Deze. Jammer. Je kon ook pindakaas krijgen. Of hamsterpasta. Ik zou echt een pindakaas. Oh, dit zijn aardappel. Ja, man. Ik zou dan echt pindakaas willen. Want wie houdt er nou niet van pindakaas? Dat ging echt snel. Ja, het is echt een rommel hier. Ja. Dat gebeurt als ik knutsel. Fijn. Laten we nu even. Stoelen komt niet. Ik wil mijn voeten erop zetten. Want mijn voet begint te slapen. Ja. Then what happened? I left to go back to my office and don my costume to leave for the
flip onder. Flippity, flappity, flop. Oh, deze vlak moet onder, dat je anders ziet dat daar een nummer staat. En dat er staat flap deze onder. Ja, nu begrijp ik het. Deze moest even wat duidelijker zijn naar mij. And Becca enter the building together. Well, I didn't see him enter the building. Although I certainly saw him exit it. You just said you saw two men together. Precisely. I saw that man and another man going together. What other man? Ja, vind ik ook. Moet zo blijven. En dan moet ik deze hierin doen. En nog steeds sorry voor al deze stilte. Ik kan me niet concentreren wanneer het gaat. Maar meestal lukt het me dan wel. Vind ik nu uit. Letterlijk. Het gaat nu letterlijk goed. Het gaat goed met mij. En met jou? A month after that, only a month after that, some computer tracks physical evidence to support Frank is the shooter. En er gaat de motor weer. Cray cray, oké. Oké. Ja, oké. Ik was vergeten om één ding te vouwen, waardoor... Wasn't trading metals. He was repatriating. Het fout ging. Ik krijg er gewoon helemaal warm van. Hij is af. De zak aardappel. Aardappelen. Aardappelen. Kruimig. Things we found on Wow. Andy's feet. You want to tell us why Peter Wonder Law will want to extort money from you? Ja. Laten we de volgende doen. Deze. Ik heb niet gekeken welke. Maar deze lag gewoon onderop en ik dacht deze moeten we doen. Ah ja, dit is de Optimal rode vruchten smoothie of drinkyoghurt met framboos. Ja. Oh, bij deze hoef je niet zelf een dop te maken. Dat valt ergens wel een beetje tegen. Maar je hebt wel dit ding. Oh, ik zocht al naar de dop, maar hier is het. Dit is geen niet zelfmaakdop. Dit is de bovenkant van dit, die ik er eerst uit ga. Ja, gekoeld bewaren, schudden voor de gebruik. Oké. Ik schud het even. Oké, fijn. Nu kan ik het gebruiken. Nou, het is fijn om te horen dat ik het kan gebruiken. Nou, ik weer echt veel grapjes. Oké. You know you didn't kill Lee Baker. You might be wrong, Frank. You really gonna let whoever killed him walk away scot-free? I got Mary to think about. How does protecting his extorting you help Mary? He's bleeding you dry. He's threatening a whole lot worse if you do not. You can keep him safe. What if you didn't catch the guy straight up? Please, you've got to believe me. A man earns trust. Ja, dat is echt een bandetje. Oké. Oh. Let's begin. Oké. Let's go. Dat was een zachte. Sorry, ik liet even een scheet. Vouwen, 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 vouwen. Vouwen, vouwen, vouwen. Oeh, leuk. De Nederlandse vlag staat er ook op. You're supposed to be dead. Oh. You're gonna do what you're doing. I can see that. Nee. So at least tell me why you jumped ship. Say what you know. We're not the same. The boat served our country. Vietnam was different.
Ik deed echt een coole move, waardoor ik nu weet hoe die nu in elkaar zit. Kijk, hij zat zeg maar zo en toen deed ik die zo boom erin. Ja. Afghanistan? Oh. Iraq? Marine might attack helicopter squadron 169. Multiple kills. Zie je dat? Ik deed zo. Toen zat hij niet. Dus ik deed You never killed anyone. zo. Ik maakte gewoon een schaakbeweging. Close enough to see the whites of their eyes. No, Frank. I'm not in that. You were the crawled around the field under enemy fire, looking for your buddy's body parts. After his head shredded by a claymore. Oh, they gave me a medal for that one. Oké. Dan heb je natuurlijk hier. Dan heb ik dat. You have yet to pass judgment on me leading my Tada! Nee, grapje. 6, 6. Oh, het moet helemaal naar elkaar toe. Joh. I was stationed in the coast. Afghanistan. It was Christmas Eve. Cold as hell. They were shelling us to make sure we knew it. That night, 3 young guys wandered off base. We searched for them for days, no joy. Then one night we got the call. They'd somehow wound up in a little village alongside the border. 8. ROE said stand down. Why doesn't that Ah. surprise me? 5. Oh, nu zie ik het. Zien jullie nu ook hoe dit zit? Ik wel namelijk. So, me, my gunner, and a foreman disobeyed a direct order and went AWA. Hey, 6, 7. Ik kom zo terug en dan heb ik hem. Beter kan ik het niet. En ik weet dat het schuin zit, want hij wil het niet recht. Maar hij is nu kapot. Ja. You want to know why I was your ship? Because killing changes you. Numbs you. Till you feel nothing at all. Disappearing. She brought me Ja, back. beter kan ik het dus niet. Dus ik heb hem gewoon. She was my child. Ik heb 2 pakken. Drinken. Ja, yoghurt. I get it, De laatste 2 but you can't leave another one ribbelhondjes. Ik doe jou nu eerst. Want ik deed jou the night. als laatst openmaken. I spent my life rooting for myself. Oh yeah. Dat is echt cool hè. Vind ik ook. Deze hoort er niet mee. Nu gaan we vouwen. No shelter. En nog eens. Zo doe ik dat eigenlijk. Gewoon zo. Oh yeah. Oh yeah, ja. Ik probeer het gewoon te vouwen. Absolutely. Yes, sir, I'm looking right at him. Yes, sir, I can assure you he'll be fully compliant this time around. I see you're Ja. reviewing again. En natuurlijk deze, maar die kan wel passen bij het eind. Ja. Nu deze dingen er nog even aan vastmaken. Let's begin with the first one. Even deze ook even vouwen. What? He's the extorter. He's Baker's killer.
Zo. Het is very interessant, die film. Dit is in de film, niet in het eigen wat je hoort. Meent, als het in gaatjes wordt, gedood. Even zo vouwen. 3. Albania, Colombia, Cuba. All countries without extradition treaties with Australia. I've got to put on the line. What's up, guys? What does the state of democracy like? I just read another thing on May's financials. She's been back to the bank making money. When? Deze maken wij ook ooit een keer af. De laatste, de zonnebloempitten. Nee, de kaas. Ik ben wel heel benieuwd hoe dit er eigenlijk uit gaat komen. Ja. Als ik niet had gefilmd, dan was ik heel stil geweest. En boos. Want ja. Ik vind het namelijk nogal leuk. Die zou ik nu ook willen kijken, maar zeg maar niet. Ja. Nee, echt, dat wil ik echt niet doen. Gewoon nee. Nou, Are you still pulling trigger? May, put the gun down. Stay away. Call her off. She's clearly inside. Call her off. Drop your weapon. We've got this. drop your weapons. Spunt en dan 1. This is really... Frankie couldn't do it, but I can. Doesn't have to act like this, man. You're afraid. I've done some research. There's no way I can see this guy going down and you two reunited. There's something you gotta do first. What's that? Now, did Plato have that? Is now the ultimate spiritual beauty? War is love strife and torment, sacrifice and black stone. Wauw. Dat is de mooiste kaas die ik ooit in heel mijn leven heb gezien. Ik kan dit omtoveren tot een echt blok kaas. Boom. Boom. Zie je? Het lukt me niet. Het raakt alleen maar. Yeah, yeah, good. Cause I'm feeling good. Natural password, isn't it? We got that. Is het me gelukt? Nou, oh. Nee, deze moet vast blijven. Alleen de 4 moet er nog in. En nu nog de 1. Oh. 1 is niet mijn gelukstal. Dit is de grootste blok kaas die ik in heel mijn leven heb gezien. Moet ik dit vinden? Kijk. Kijk. Mijn blok kaas. Nu ga ik even alles op een plekje zetten. En ga ik het aan jullie laten zien wat ik allemaal heb. Die dingen, die tellen even niet mee. De dingen wat ik in ieder geval heb gemaakt.
Ik ga dit echt afmaken. Maar later. Ja. Tada! Dus we hebben hier broodooster. We hebben die aardhalles. We hebben chocomel. We hebben optimaal. We hebben kaas. En we hebben aardappelen. In mijn volgende video die ik ga maken, ga ik die in elkaar zetten. Ja. Nou, bye bye. Vergeet niet te abonneren of subscriben of te liken. En kijk deze video zeker nog een keer.